NWave is eigenlijk ontstaan ongeveer 30 jaar geleden. We zijn nu hier in Vorst met ongeveer 120 werknemers. Een 30-tal% zijn Belgen, 30% Frans en dan 40-tal% wereldwijd. Het is een oud industriële gebouw dat we hebben omgebouwd in een studio. Het is een fantastische ruimte. Als je van buiten komt denk je dat het een bunker is, maar het is een heel aangename ruimte. In de 90er jaren waren we alleen maar bezig met specialty films. Specialty films zijn allerlei verschillende films voor musea, aquarium, zoos, pretpark, in 3D met effect in de zaal, een beetje lucht, een beetje water en dat soort dingen. En dan de grote IMAX-film van 40 minuten met heel grote scherm. Dat is IMAX. Dus één beeld van IMAX is zo groot. Toon u. Dat is een beeld van African Safari, dus in Zuid-Afrika. Dat was heel tof, want het was echt technisch een grote uitdaging, maar we hadden de middelen. We maakten films voor minstens 200.000-300.000 euro per minuut. We waren de Disney van die specialty films. Voor 15 jaar, dat was onze leven, dat was die gespecialiseerde product en daarna zijn we nu bezig met mainstream langspeelfilms. This is beyond cool. Onze eerste langspeelfilm is uitgekomen in 2008. Dat was Fly Me to the Moon, de allereerste 3D-animatiefilm ooit gemaakt. Daarna hebben we Sammy gemaakt, ook een 3D-film met een schildpad onder water. En dat is eigenlijk onze grootste succes geweest. En dan History met de Netflix-release Bigfoot Family. In Canada, US, UK, Ireland, New Zealand en Australië. Daar zijn we nummer 1 geweest in alle die landen tegelijkertijd. En in de VS zijn we 7 dagen nummer 1 gebleven. Dat was voor ons echt een gamechanger. Want ja, als je zo'n succes hebt op Netflix, ja, dan zijn de mogelijkheden voor de toekomst echt heel groot. Ik ben Franstalig van provincie Luik, van Obel. Na mijn humaniora ben ik naar de VS gegaan als een uitwisselingsstudent. Ik kwam terug en ik wist niet wat ik ging doen. Maar ik dacht, je gaat drietalig worden. Je gaat naar de KUL. Mijn Nederlands was heel slecht. Ik ben naar de prof gegaan en ik zei, oké, mag ik eigenlijk die werken doen met video? En dus ik heb heel veel werken in videovorm geleverd. En daardoor heb ik eigenlijk goesting gekregen in het maken van films en het gebruik van audiovisuele medium om mij te kunnen uitdrukken. En dus was ik niet naar de KUL geweest, was ik nooit een filmmaker geworden. Dat is de allereerste 3D-camera. Die ziet er klein uit, maar die kost een fortuin. Dat is 40.000 euro elke. Hier nog 2 andere. Ik had eigenlijk 26 verschillende camera's voor die films in Afrika. De eerste keer dat ik de rig stuurde naar Leeuwen, we waren te rap gegaan. We hadden een beetje meer geduld moeten hebben. Die gaat op een remote control rover. Bang met zijn poot en de 2 camera's kapot. Je moet een beetje talent hebben. Misschien 20% talent, 80% werken. Ik denk dat het feit dat ik van een business family komt, dat heeft me veel geholpen. Want ik ben een creatieve persoon, ik ben regisseur, schrijver enzovoort, maar ik doe ook veel van de negotiaties. Een ander sleutel is, ook al zijn we gebaseerd in België, we hebben altijd alles in origineel Engels gemaakt. We zijn echt entrepreneur en ik denk dat dat een van de sleutels van de succes is geweest. En dan, het is echt een opvolging van evenementen. Het had zo of zo kunnen gaan. Voor mij is dat bijna het eind van het verhaal, dus ik maak nog Chicken Hair, dat is mijn laatste job en het is beter van te stoppen op een hoogtepunt dan met een failure. Mijn plan is nu van rond de wereld te reizen in een zeilboot. Maar ik ben ook een klein ander project aan de zijkant begonnen. Ik ben afkomstig van Obel in de provincie Luik en ik ben een wijngaard begonnen. Back to the roots. Ik was in de vliegtuig naar Amerika en ik lees een artikel in een wetenschappelijk magazine.
Het was een interview van de directeur van ESA, de Europese NASA. En de journalist vraagt, wat zijn de 3 grootste momenten van uw carrière? Een van de 3 was de screening van Flying to the Moon in Parijs. Want hij zei, ik heb de gelegenheid gehad om Buzz Aldrin te ontmoeten. De tweede man op de maan. Je maakt een film, je hoopt dat mensen entertained zijn, maar je denkt, wauw. Wauw. Ik ben nu nog geëmotioneerd daarover. Nee, dat was ongelooflijk. Voor mij. En het is binnen die context een beetje dat ik dat mooie geschenk heb gekregen. Dat is een stilo met een beetje moondust, met mijn naam erop. En ik zou het eigenlijk hier niet moeten laten liggen, want het is toch speciaal.